Het is dan tijd geworden om te gaan graaien. Graaien. Moet ik eerst dit doen? Eén is wel een mooie doos, hè? Ja, het is een inderdaad. kunstwerk. Hè. Je kan zien dat we een art gallery zijn. Moeten ze vaker ik dit vind soort het dingen. geweldig. Ik dacht dat het van porselein was. Oh, genoeg. Ja. Hé, een koptelefoon. Oh, ouwe. Oh, ouwe. Dus als ik deze zie, hij brengt me naar precies 6 jaar terug. Niet zo lang geleden. Maar het is wel een belangrijk moment. Dat is toen ik bewust mezelf in die reggae scene ging branden. We hebben het een tijdje al gesproken over normen en waarden. En ik vond het belangrijk om die positiviteit te houden in alles wat ik doe. Maar ik ben een gevoelspersoon en image en gevoel die gaan samen. En ik werd een ochtend wakker en ik zei aan mezelf, Peter, niemand gaat voor jou bepalen hoe jij jezelf naar buiten brengt. Hoe jij jezelf uitdraagt. En ik heb aan mezelf ook nog gezegd van, we gaan voor het positieve. Reggae muziek, voor mij, heeft alles te maken met how to think, act and feel positive. En middels deze headphone heb ik geprobeerd om, ja, mijn haar ook natuurlijk, maar het haar staat totaal los van rasta en reggae. Dat is meer voor mij een teken van dat als ik dit zo lang kan krijgen, dat niemand hierin kan komen. Het is gewoon een mindset ding. Ja. Maar hier, dit was voor mij gewoon doorslaggevend. Dat zorgde ervoor dat ik niet meer wild om me heen hoefde te zoeken, maar dat ik gewoon een richting had. Omdat er zoveel afleidingen zijn in de wereld, weet je. En dan moet je eentje hebben. Dus daarom is dit hem. Hij is er al 6, 7 jaar. En Tim Tapaman heb ik het idee alsof alleen ik mezelf kan horen. En het is goed om soms even jezelf te zijn. Ja, dat is het. Ja. Zo. Jij? Ga jij nog eentje eruit halen? Er zijn 2 van mij hier. Oké. Heb je nog één? Ja, je hebt ik heb nog. Oké, we gaan afronden, heb ik begrepen. Dus ik ga er 2 tegelijk het gaat nemen. ook zo snel. Eigenlijk moet er nog een deel 2 komen, want we hebben zoveel te vertellen. Deel 2. Ja, of naar deel 3. 10. Als we beginnen te praten over showbiz. Hey, zulke bedrukking zie je niet meer. Dit vind ik fantastisch. Ja? 1999. Corona Songfestival. En het district nog afgebeeld. Kijk, en ik wil in zo'n programma waarin we praten over onafhankelijk Suriname, Republiek Suriname, onze eigen showbiz, zelf creatief zijn, Ja. dan moet ik de organisatie Peace Forever noemen in dit verband. De jongens hebben langer dan 30 jaar ervoor gezorgd dat talent in deze jonge republiek zich heeft kunnen ontwikkelen. Al die scholieren songfestivals waar, ik zou zeggen, het gros van de grote Surinamers is geboren van die generatie. Ze hebben de basis gelegd. Ja. En dat is zo belangrijk voor de historie, dat de scholieren songfestivals zulke populaire festivals waren, dat als je een week van tevoren geen kaart had, jij niet in de Ismee van Wilge Sporthal zat. Maar daar begon het. En dan was het echt een scholieren songfestival dat om 5 uur 's middags begon en niet om 10 uur 's avonds. Waarden en normen. Want de kinderen moesten op tijd thuis zijn. 8 uur 's avonds, 9 uur. Begrijp je? En nog meer, het was niet in de Ismee van Wilge Sporthal alleen, want de organisatie ging landelijk. Daarom heb ik dit truitje speciaal meegenomen. Er werden voorrondes gehouden in, zoals jullie hier zien, Koroni, in Komowijnen, in Marowijnen, in Brokopondo, in Nikeri. En dan kwam er van elk district 2 vertegenwoordigers naar de finale. In de Ismee van Wilge Sporthal. Dat is een nationale zaak. Ja. En niet alleen de jeugd kreeg de kans om tot ontplooiing te komen, ook zij die eerdere kans niet hadden gehad. Het Evergreen Songfestival onder andere. Ja. En Kindersongfestival onder andere, de vroege jeugd. Waar Brian Bijlhout heeft eerst meegedaan aan Kindersongfestival. Serieus zo? Urmi Herfst heeft eerst meegedaan aan Kindersongfestival. Dus wat ik wil aangeven, de belangrijkheid van deze shows in de totale entertainmentwereld van Suriname. Geloof het me,
fantastisch. Prachtig. En Ja. ik heb dit ook direct meegenomen. En dit is een project waar ik heel trots op ben. Back to the 60s and 70s. 2009 sa. Ouro Pokuman. Ouro Pokuman Fustranang. Kijk, Ouro Pokuman Fustranang. Ik moet je feliciteren daarom. weet je waarom? Kijk, we blikken terug Ja. en we kijken naar nu. Ja. Vroeger had je niet eens video. Laat staan iets anders. Als je wilde filmen, moest het 8 mm film. Dan moet je het ontwikkelen en dan had je beelden. Ja. Maar de behoefte om dat te doen bij live shows of bij andere optredens was er niet. Om die hele show vast te leggen. Ja. Weet je hoe duur dat Moest is? duur zijn, Dus al die filmen foto's, al die frames. en dan gaan ontwikkelen. Wikkelen. En dan wat doe je ermee? Ja. Wat doe je er? Niets. Ja. Dus daarom dat er geen beelden zijn. Dus daarom dat toen het initiatief is genomen om het verhaal van deze artiesten uit de jaren 60 en 70 persoonlijk door hun te laten vertellen, dus niet door anderen. Ja. Ze moeten zelf dat ding vertellen. En het programma werd thuis bij hun opgenomen, waarbij ze het heel archief naar buiten moesten halen. Alles. Ze moeten niet met een deel naar de studio Ja, komen, ja, we gingen ja, thuis. thuis. Oeh, laat de mensen zien. Ja. En we zijn blij dat we dus toch nog iets van de jaren 60 en 70 hebben kunnen vastleggen voor het nageslacht. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.